Hallo, wij gaan pita gyros maken. Het is een soort durum, maar die is iets dikker. Met de gewenste vlies erin. Wat heb je daarvoor nodig? Deeg. Dus ik heb dit al gemaakt. Dat is heel simpel eigenlijk. Je kunt het ook in een andere video van mij zien, hoe ik dit maak. En vlees. Dat zijn spierenkoteletten. Je kunt het vlees pakken wat je zelf wenst. Dus varkens of lams of runs, kip. Maar dat zijn gewoon spierenkoteletten. Groentjes die je in je durum steekt. Ik heb gewoon tomaat, sla, komkommer en ajui. We gaan beginnen met ons vlees in klein stukjes te snijden. Niet te dik en ook niet te dun. Dan gaan we allemaal een kommetje doen voor de kruiden. En dan gaan we kruiden met oregano, zout, peper. Wil je daar nog iets bij, doe je er andere kruiden bij. Maar oregano, zout en peper is voldoende. Misschien een klein beetje nootmuskaat, maar dat hoeft niet. Klein beetje olijfolie. Nootmuskaat. Peper. En oregano. Een beetje mengen. Voilà. Dan laten we een beetje rusten en dan gaan we nu onze pita klaarmaken. Voor het deeg, zorg gewoon dat je ongeveer 200 gram deeg hebt. Daar kun je een mooie durum van maken, een mooie pita. Als je geen weegschaal hebt, pak ongeveer een handvol. Dus ongeveer 200 gram. En die gaan we eerst mooi een beetje rondmaken met de handen. Pak maar goed bloem ook. Dat moet niet precies 200 gram zijn, dat mag ook iets meer, minder. Ligt er ook aan welke dikte jij liever verkiest. En nooit groter uitrollen dan uw pan zelf. Daar heb je eigenlijk geen deegrol voor nodig. Je kunt dat eigenlijk met de handen. Je kunt het met een deegrol, maar het hoeft niet. Als je dat makkelijker vindt, kun je één pakken. Ik zal het eens even voordoen. Voilà. Voilà, dit is ongeveer de maat van mijn pan. En die gaan we bakken in de pan. We gaan die ook op een bord zetten. Dat is veel makkelijker voor in de pan te doen. Voilà. Dan gaan we ons deeg in de pan zetten.
Daar moet geen olie bij. Voilà. En dan gaan we aan twee kanten bakken. Dat heeft niet veel nodig. Dus zijt voorzichtig. Met de hitte komen hier zelfs luchtbelletjes. Als die overal een klein beetje beginnen te komen, dan gaan we die omdraaien. Voilà. En dan gaan we nu ons vlees bakken. Voilà. Dus ons vlees lekker in de pan. De olie van het vlees zelf, wat we hebben bereid, is genoeg. Je kunt altijd olie toevoegen. Klein beetje ajuintjes bij. Dat is daar heel lekker van. Wat ajuintjes erbij, kan nooit kwaad, is heel lekker. Een paar minuutjes bakken, is zeker niet te lang. Dan blijven ze goed sappig van binnen. Voilà, ons vlees is klaar. Gaan we nu het vuur uitzetten. En dan gaan we onze pita verder bewerken met saus en groenten. Ik pak hiervoor mayonaise. En ik vind dat het lekkerste. Onze groenten. En ons vlees erop. En dan leggen we ons papier. Zorg dat je hier genoeg plaats hebt. Dan gaan we omgooien. Voilà. En dit plooien we om. Dat je een goede grip hebt en dat het zeker niet erdoor valt. En onze lekkere pita gyros is klaar. Onze pita gyros is klaar en nu ga ik daar lekker van spullen. Mm.